Goedenavond, u luistert nu naar het radioprogramma van Radio Lisanga. Het is gemaakt door de Stichting Lisanga Congolees Steunpunt. In deze uitzending praten we over de situatie vanuit de Congolese gemeenschap in Amsterdam, in Nederland en wat er gebeurt in de Democratische Republiek Congo. We doen het elke donderdag tussen 7 en 8. U bent welkom. To lobaki boye nde tozokoba mpona kotesa bino ndenge nini makambo azoleka eza na bato oyo bako lobela makambo ya République démocratique du Congo na ndenge evolution ya makambo ezokende sikoyo. Ezali pasi pe mawa kotaela yango na ndenge oyo ezali kokende boye tokobana mokenano na Néerlandais pe lokola. In de Democratische Republiek Congo is men bezig met een verkiezingsproces. Het is de bedoeling dat dit jaar in december, op 23 december, verkiezingen worden gehouden van het parlement, Tweede Kamer zeg maar, van de provinciale vertegenwoordigers en presidentsverkiezing. Deze verkiezingen, met name van parlement en presidentverkiezingen, die hadden plaats moeten vinden ongeveer 2 jaar geleden, in december 2016. Toen eindigde het mandaat van president Joseph Kabila en het mandaat van de Tweede Kamerleden, zeg maar, van de parlementariërs. Maar toen heeft Kabila met zijn naasten besloten om geen verkiezingen te houden, omdat hij wilde langer aan de macht blijven. Ze hebben pogingen gedaan daarvoor ook om de constitutie te wijzigen. Dat in de constitutie staat vast dat een president mag 2 keer 5 jaar president zijn. Kabila heeft een mandaat al gehad, dus het gaat om 2 mandaten van 5 jaar maximaal. Hij heeft een mandaat gehad met de verkiezingen van 2006. Hoewel er sprake was van fraude, heeft hij 5 jaar gehad. En in 2011 zijn er nog verkiezingen georganiseerd, waaronder presidentverkiezing. Hij heeft dan zijn tweede mandaat gehad. Ook met fraude. Dat is een bekend verhaal. In 2016 eindigt zijn mandaat. Zoals ik eerder zei, hij wil geen verkiezingen organiseren. De oppositie heeft al die tijd een strijd gevoerd om ervoor te zorgen dat toch verkiezingen worden gehouden. Ze hebben beroep gedaan op de kracht van het volk zelf daar in het land, om te manifesteren, maar niet zonder gevolgen, zeg maar. Dat de machthebbers hebben heel veel mensen gearresteerd, vermoord. En tot nu toe zitten er nog oppositieleden in de gevangenis en ook activisten. Tot nu toe worden activisten vastgehouden omdat zij willen manifesteren tegen de gang van zaken rond het verkiezingsproces. Wat er nu aan de hand is dat nu hebben wij een kalender, verkiezingskalender voor de Democratische Republiek Congo. Zoals ik eerder zei, dat de verkiezingen dit jaar in december, op 23 december, wordt gehouden. Dat kwam niet zomaar, de verkiezingskalender. Dat kwam door de pressie ook van buitenaf. Omdat de oppositie heeft niet alleen beroep gedaan op de kracht
van binnenland, van het volk zelf, ook van diaspora, van het buitenland. En ook de kracht van de internationale gemeenschap. En met de pressie van de Verenigde Staten heeft Kabila via de commissie die de verkiezingen moet organiseren, de president van die commissie, de heer Nanga, heeft kalender gepresenteerd. Dat was vorig jaar toen president Trump heeft zijn vertegenwoordiger gestuurd naar de Democratische Republiek Congo in Kinshasa om duidelijk te maken dat zij verwachten binnen enkele dagen dat de president van de commissie, de voorzitter, zeg maar, de voorzitter van de commissie voor de verkiezingen, duidelijk kalender presenteert. En toen, binnen een paar dagen, is een kalender naar buiten gekomen dat er verkiezingen worden gehouden dit jaar, dus in 2018, op 23 december. Maar dat was ook na een heel belangrijke poging, toen eind 2016, toen nog de heer Obama president was van de Verenigde Staten. En toen heeft hij ook pressie gedaan op Kabila. Maar op een of andere manier was het een beetje los. Omdat hij, ik bedoel hier Obama, ook weg moest. Respect van de constitutie eist. En toen heeft Kabila nog poging gedaan. Is het hem gelukt om geen verkiezingen te organiseren in 2016. Ondanks alle pogingen en pressies en ook het akkoord, politiek akkoord, dat getekend was in december 2016. Dat was precies de laatste dag van het jaar. Met inspanningen van de katholieke kerk. Van de priesters van de katholieke kerk. Toen is er een dialoog georganiseerd. Besprekingen rond het organiseren van de verkiezingen. Ze hebben akkoord getekend om in december 2017 verkiezingen te organiseren. Toen was nog de grootste oppositieleider in het leven. Hè. Dat was de president van de grootste politieke partij van de oppositie, UDPS. Hè. Zijn naam is Tshisekedi. Hij leefde toen nog. Het is Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Hij is na het tekenen van een akkoord overleden hier in België begin februari 2017. Hij kwam voor medische controle, medische behandeling. Hij was ook wat ouder geworden. En tot nu toe ligt zijn lichaam nog hier in België, omdat de macht daar in Kinshasa niet wil dat een begrafenis van hem daar plaatsvindt zoals het hoort. Dat hij heel veel heeft gedaan in de politiek in Congo, met name in de oppositie, om ervoor te zorgen dat het rechten van de mensen wordt gerespecteerd. Met name de politieke recht en de democratie. En nu is het zo dat wij zitten in een heel spannend moment. Wat ik eerder zei, dat de verkiezingen dit jaar georganiseerd moeten worden. Het proces is al gestart. Mensen hebben hun kandidaturen kunnen introduceren voor de provinciale verkiezingen, voor de Tweede Kamer, zeg maar, voor het parlement en voor president
verkiezing. Jean-Pierre Bemba, de heer Jean-Pierre Bemba, die vastzat hier in Den Haag wegens oorlogsmisdaden in de Centrale Republiek in Afrika. Hij is vrijgelaten enkele dagen voor de introductie van de kandidaturen voor presidentsverkiezing. Hij is vrijgesproken na 10 jaar van gevangenis. Is het gezegd dat hij niet betrokken was. Hij is niet verantwoordelijk voor wat er gebeurd is in Centraal-Afrika, omdat hij in Congo was. Hij heeft zijn troepen gestuurd toen hij rebelle was, tijdens de rebellie in Congo. Congo was in 3 of 4 stukjes gedeeld met verschillende gewapende partijen. En 1 stukje was voor Kinshasa, de regering. En toen heeft de president van Centraal-Afrika hem gevraagd om zijn troepen daar te sturen om hem te helpen, omdat hij ook geconfronteerd was met een rebellie. Misdaden zijn gepleegd. Daarna, toen hij kennis had genomen van de misdaden, heeft hij ook een brief gestuurd om te vragen dat er onderzoek plaatsvindt en dat de mensen die daarvoor verantwoordelijk zijn, dat ze ook gestraft moesten worden. En nu heeft het internationale hoofd hier van Den Haag rekening gehouden met die aspecten die wij altijd naar voren hebben gebracht. Maar uiteindelijk na 10 jaar is het naar die aspecten gelasterd, zeg maar naar ons gelasterd. Hij is vrij gesproken en vrijgelaten. Hij is meteen naar Kinshasa gegaan, meteen, na een paar dagen. Hij heeft zijn kandidatuur ook voor presidentsverkiezing geïntroduceerd. Maar hij is nu eruit gegooid. Hij is eruit gegooid omdat hij nog zit in een andere zaak hier in Den Haag voor getuigen. Ze zeggen dat hij met zijn naasten een paar getuigen hebben betaald voor hem om in zijn voordeel te getuigen. Maar ja, de zaak is nog niet helemaal klaar. Omdat zijn beroep is zeg maar positief voor hem. Dat de straf van 1 jaar die hij had is op dit moment niet meer, niet meer van toepassing. Maar de zaak is nog niet klaar. Het is gevraagd aan de rechter van de eerste instantie om nog een keer een beslissing te nemen. Ja, om nog een keer een nieuwe afspraak te maken over de situatie. Op basis daarvan heeft Kinshasa, Democratische Republiek Congo, de kandidatuur van Jean-Pierre Bemba eruit gegooid. En gisteren is er in Brussel een heel belangrijk overleg plaatsgevonden. Heeft een heel belangrijk overleg plaatsgevonden in Brussel van de grote, we kunnen wel zeggen grote oppositieleiders. Maar ja, wie weet. Het gaat, als ik me niet vergis, het ging om 6 kopstukken. Félix Tshisekedi, hij is de zoon van overleden grote oppositieleider van UDPS, Etienne Tshisekedi. Félix Tshisekedi is nu hij is nu president van de politieke partij UDPS, de grootste van de Democratische Republiek Congo in de oppositie. Hij zat in overleg met Moïse Katumbi. Moïse Katumbi, ex-gouverneur van Katanga. Een grote provincie, ook qua grondstoffen, kobalt, dat soort dingen. Op dit moment wordt er een conferentie gehouden over de grondstoffen in die provincie ook.
Ook Vital Kamerhe. Vital Kamerhe is ook een van de oppositieleiders. Hij was ook bij Kabila, zoals Katumbi, Moise Katumbi. Maar ze zijn weg van de macht. Ook Jean-Pierre Bemba. Ja, hij was ook erbij. Ook, even kijken. Ik moet nog even kijken. Ik zei Félix Tshisekedi, Moïse Katumbi, Vital Kamerhe, Jean-Pierre Bemba. Zei die Ngoma die dood is? Nee, die Ngoma kon niet gisteren daar. Nee, ik bedoel toen, destijds. Oh, nee, het gaat nu om het overleg van gisteren in Brussel. Er waren 6, toch? Dat was, even kijken, ik zie hier, ik heb al 4 genoemd. Dus Jean-Pierre Bemba, Félix Tshisekedi, Vital Kamerhe, Moïse Katumbi, Adolphe Musito. Ja, die naam, ja, ik begrijp dat ik... Wat? De naam van Adolphe Musito, ja, dat komt doordat hij ook premier was in de regering van Kabila. Niet heel lang geleden. Dat is ook een beetje vreemd. Dat, nu weet hij dat Kabila niet meer president kan worden. Hij is nu van de oppositie. En Antipas Mbusa. Hij was ook erbij. Dus dat was de bedoeling dat zij dan... Ik moet hier ook vertellen dat Moïse Katumbi uitgesloten is van de verkiezingen. Dat hij sinds een tijdje al problemen heeft met de macht, met Kabila. Dat hij toen al, voor 2016, uitspraken heeft gedaan... dat hij tegen een 3e mandaat was. Dus Kabila en zijn naasten zijn niet bij mee. De samenwerking is toen ook stuk gegaan. Hij hoort sindsdien bij de oppositie. En in ballingschap ook nog. Hij werd gedwongen om het land te verlaten, anders gevangenis. Er lopen nog rechtszaken, zeg maar, daar in Congo tegen hem. Er wordt gezegd dat het gaat om politieke zaken, niet om de zaken van de justitie, zeg maar. Dus de justitie wordt gepolitiseerd. Wordt gemanipuleerd door de machthebbers in Kinshasa. Hij zit al een tijdje in België hier. Hij hoort nu bij de grootste oppositieleider die overleg houden, die standpunten nemen. Zoals gisteren hebben zij gezegd dat ze pogingen doen. Pogingen doen en zij willen, de wens is uitgesproken dat zij willen werken om ervoor te zorgen dat zij 1 gemeenschappelijk kandidaat hebben voor de verkiezingen. Maar zij willen geen valse verkiezingen. Zij willen juiste verkiezingen, duidelijke verkiezingen, eerlijke verkiezingen hebben. In Congo is het heel raar nu dat Kabila en zijn naasten een apparaat willen, computers willen gebruiken, stemcomputers. Nu dat Kabila weet dat met alle pressies dat hij geen 3e mandaat kan hebben, heeft hij 1 persoon van zijn naaste naar voren gebracht om als
opvolger van hem. Met de stemmachines is het duidelijk dat zij, omdat Kabila de verkiezingen organiseert, en de heer Nanga van de commissie van de verkiezingen, wat ik ook eerder zei, is benoemd door Kabila. Hij komt ook van het netwerk van de Kabila. Dus die machines die zijn niet betrouwbaar overal in de wereld, behalve in Congo, waar ze dan die machine willen inzetten. En dat is wel duidelijk, dat is ook bewezen, ook met getuigenissen, verklaringen ook van Japan. Hè? Het is een bedrijf in Japan, Yannick Abomotondo. Ja, dank u wel, Papijs. Dat weet ik niet precies. Of het in Japan is of ergens anders. Dat weet ik niet precies. Nee, het is van Japan. Het is wel duidelijk dat de stemmachines niet betrouwbaar zijn. Dat zij eruit moeten. Maar Kabila met zijn naasten, die willen dat niet doen. En ze willen doorgaan met machines, met die computers, met die stemcomputers. En ze zeggen dat zij dan geen hulp nodig hebben om de verkiezingen te organiseren. En ze gaan met eigen kracht en middelen verkiezingen organiseren. Ze willen geen hulp krijgen van buitenaf. En ze zeggen dat anders verliezen ze de onafhankelijkheid. Ja, dat is een beetje vreemd. Als ze echt van plan waren om de verkiezingen te organiseren op die manier, hadden ze dat al gedaan in 2016. Ze hebben in 2006 en 2011 verkiezingen georganiseerd met hulp ook van buitenaf. Hè. Maar nu willen ze dat niet, omdat zij willen gewoon op hun eigen manier doen met de stemmachines en fraudes. Dat is wat er nu aan de hand is in Congo. Dat is heel veel, dat is heel spannend. En we kijken nog de komende tijd, de komende dagen, de komende weken, maanden, wat er gaat gebeuren. Maar we blijven de ontwikkeling volgen en delen met mensen die luisteren naar Radio Lisanga. Yannick Abomotondo, welkom. Welkom, dank u wel, Papijs. Ja, we gaan verder met het radioprogramma van Lisanga. Maar we gaan even luisteren naar dat liedje van Koffi Olomide. Het is Alidor. Jullie weten het, hè? Afrika, muziek, Congo, muziek. Dat hoort erbij. La réalité est irréelle. Saint James, Del Piero, Didi Stone, Boussale la Mama Likita, Alembese.